Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. De mensen uit Breskes worden eigenlijk van oudsher al een beetje bekeken als mensen die graag vechten. En omdat ze nogal vechtersbazen zijn, worden ze ook wel kemphanen genoemd. Brassies, vechthaan. In Brassies kun je leutig vechten, met schippers, vissers en de knechten. De glorie zijn we nooit niet aan, bij al die Brassische vechthanen.